kusje. Ja, kom. Daar komt ze. Daar komt. Oh, één kusje kan ik niet hebben. Kusje. Kusje, kusje. Kijk, best geen kusje. Nou, als je hem vasthoudt, krijg je ook een kusje. Ja, ik geloof wel. Ja. Maar ik heb begrepen, je krijgt altijd voor prottenspeel gratis. Ja, ik krijg een heel soort gratis. Wat hebben we hier in de tuin? Oh, ja, gratis allemaal gratis gekregen. Zo. Die emmetje, ja, alles hebben we gekregen. Die stenen gekregen, emmetje gekregen. Die tonnetje gekregen, dit gekregen, planten gekregen. Dus die paardenstront hebben we gekregen. Dit hebben we gekregen. Die boom heeft gratis gekregen. Die hout heeft gratis, die tafel gratis gekregen. Die dingen al wat. Die schommels hebben gratis gekregen. Ja, die doeken heb ik nog, alles heb ik gratis gekregen. Wat hier in huis staat en zo, dat die klokjes allemaal zo heb ik schoongemaakt, heb ik allemaal gratis gekregen. Maar waarom krijg je ook van alles gratis dan? Nou, ik weet niet zo, die mensen hebben wel die het spullen kwijt. Die soort zonder om die dingen in de container gooien op stot. Nou, die zei ja, Jan kan dat wel gebruiken. Okay. Nou, ik maak er schoon en dan hou ik allemaal zelf. En je bent maar gek van tegels, hè? Ja, ik wel zo. Dan hoef ik zelf niet zo zeggen een hout te kopen. Hout kost ook duur. Ja. Ik doe mezelf een mooi stenen muurtje van maken met tegels. Dat verrot nooit. Nee. Dan sta je van de zomer, zou zeggen dat komt de plantjes overheen. Heb ik de mooiste tuin van dat Delle. En heel ik werk? Nee, ik ben de huisman. Huisman? Ja, oké. Gewoon huisman is dat. Ik doe van alles, een beetje dat in huis al in stof en zo netjes voor. Ja. Ziet er al netjes uit. Ja. Ik kan dan elke 5 minuten en 1 seconde mensen in huis nemen. Ja, ja. Is hartstikke schoon. Ja, dat mag ook wel. Zet nou ook wel opnemen op. Je ruim ik zelf wel op huis. En waarom heb je hier een pop? Dat is van mijn dochter. Oké. Die was een ukkepukje zo. En dan vertel ik het erbij hoor. Ik schaam er ook niet voor. Ik zeg het eerlijk zo wat met mijn recht en mijn hart komt. Ik ben gescheiden. Ik moest kiezen. Dat ik bij mijn vrouw blijf. Ja. Of bij mijn dochtertje. Oké. Nou heb ik mijn dochtertje gekozen. Mijn dochtertje. Mijn dochter is een klein beetje geestig en gekept zo van baby af. Nou, ik zou het ga jij me weg en hou ik mijn dochtertje. Maar jouw vrouw wil dan niks weten? Nee, ik wil helemaal niks weten zo over Jantine nog. Oh. Helemaal niks, ik met Jantine voor goed doen. Wegdoen of zo'n samenleven. Ik zei, het spijt me wel, ga jij me weg, hou ik Jantine. Nou, iedereen was dik tevreden. De rechter was dik tevreden. De kinderbescherming was dik tevreden. Zo ben ik de voogd over Jantine Bijker. Ja. En nu is het die meisje zo dat een jaar of 30 nog kent van alles het werken, een vriend en zo. Oké. En van alles gaat op vakantie met je vriendje zo. Dat zit nog steeds in te huis allemaal. Jantine belt me altijd op. Dus het gaat wel goed? Ja, dat gaat prima. Ik had heel goed contact. Mooi. Jantine zegt altijd, wie aan Jantine komt, komt ook aan de vader. Maar dus je bent wel tevreden verder? Ja, ik ben al zo dat en ik heb met mijn hele buurt en in alle kopen wel best wel opgeschieten en zo. Mooi. En ja, ik heb een mooie televisie zo, ik kan 1000 zenders krijgen, ik ken Friesland, dus kijk ik ook elke avond naar. Nou. Ik ben Friesland, zo, top. Vind ik ook hartstikke mooi programma. Mooi. Nou, wij vinden jou top. Ja, dat was hartstikke mooi hoor. Lady. Hé? Goedendag. Oei. Van hier? Ja. Ik ben oud geweest. Wat ben je een man? Nou, we zitten hier altijd nog. Weet je, zijn ouders te waren. Dan komen hier een man of 4 nog. Oké. Wat praten nog. Juist. Die heeft het door dat en die heeft het door dat. Die heeft ook een mooie vrouw. Die, en nou, dat wist het wel. Ja. Wat nice. Juist. Maar joh, hij had een blauwe noppers. Ja, ik heb dan 14 weg.
Dat past wel goed bij jouw eigen. Maar ja. Ja, ja. En ben je hier dan elke dag? Alle dagen. Maas eerst. Ja? Ja, maar alle uren zitten we hier tot jouw toon. Nou, dat is 2 uren, nou jongens, zijn we daar. Nou, dan is het nodig jouw verzaan, kwartier verzaan, dat is nodig jouw jong. Ja, gezellig. Dus je ging hier 2 keer per dag heen? Ja, zeker. Ja. Nou, en die heeft dat nou eens en die heeft dat nou eens. Ja. Zo gaat het. Ja.